Spottoe. Ga met. Dus en dit is ja, eigenlijk de hele Drenthe bibliotheek wat hier is. Want wat trust dit is allemaal Drenthe bibliotheek. Wat trust dit allemaal, wat trust dit is allemaal Drenthe, wat hier dit is allemaal Drenthe, wat hier dit grotendeels nog. Dus en daar zit ook, ja goed, van alles zit erin. Handschriften die zitten daar nog veel in. Dat is het boek, dit is maar één van. Daar zit er één van tussen, dat er bent tweeën van maakt. En één zit in het Koninklijk Huisarchief en de andere zit hier. En zo is hier eigenlijk van alles te zien, almanakken. En ook wat in deze ja, laagje zit. Oh, goed, daar heeft ook van alles in zitten. Gewichten. Dat is een Oud-Grieks gewicht van voor de jaartelling. Je hebt hierin zitten de goldnuggets. Zo de goldknopjes in de grond van wat in Canada. Mesheffen, staf gold heeft erin zitten. Dat is ook een Romeins gewicht, die ook. Er lijken nog een paar honden in. Dat bent latere Engelsen. Dat bent een oud Grieks gewicht. Ik denk dat die wel 1005 oud is. Dit bent ook Romeinse gewichtjes. Dus en zo zit er van al die rotzooi en troep zit erin. Dit is ook een hele koppel Romeins spul. Zie, dit is een uri. Een deksel van een uri-lampie. En daar heb je dat visie op zitten. Ik weet niet in hoeverre je bibelkennis hebt, maar toen de eerste christenen in Rome, die werden vervolgd. En dan hadden ze als kenteken een ichtes. Dus dat is die vis die ze dan zooien met stakken op de grond tekenen. Daar wisten ze van, het is vertrouwd. En datzelfde visie, dat zit hier ook. Dus en dan geeft het ook weer symbolisch weer, nou ja, dat was dan eigenlijk het licht, het geloof wat ze daar in Rome hadden en dat heb je hier weer. Dus het symbool van het licht als deksel of muurling. Dit is ook een ding van een deksel of dit is nog een handvat van een deksel, ziet je bent afbreuken, dit is allemaal Romeins spul. Dit is een heel interessant ding. Wat is dat? Ja, dat is ook weer. Maar aan de vinger. Maar je hebt net verkeerd, hè? Je doet hem aan die. Die pees hebt, dan snit je die dunne vinger. Oh, dat touw, dat blijft hier hangen zo. En nou blijft dat touw achter. En ja, nou kan dat niet in het vel wegsnijden, dus het is een boogschuttersring. Ja. Goh. Ik kan wel in de jaren 1700, het lijst van 1600 winnen. Die is ook midden deur west. Dus die is weer niet. Maar dat is een hele oude. Dit is ook een interessant ding. Je zult niet denken wat het is. Maar, nou moet je je voorstellen, ik weet niet of je weet hoe of kezen maken gaat. Dan heb je zo'n kezenferrie. Waar de rommel in komt. Ja. En om de vorm van de kees te krijgen, dan komt daar dat deksel op met die pers. Maar dan komt dit en de drieënstand erin. Gewoon is dat de naam in van de naam? Nee. Het heeft de laatste keer in de kraat staan in Staphorst. Dat is nou weer een fabriek die het weer maken mag. Dus, en als dan die kees er druk komt, dan pak je dit ding eraf en dan stiet dit, in spiegel, en stiet dit erop. Dus dan komt je spiegelschrift erop, maar aan daar goed gezien, dan is het het opperrabinaat en de Joodse, de Hebreeuwse letters, dan houdt het in dat die kees kosher is, dat Joden die eten mag. Oh, en dat is nou weer klaarmaakt in Staphorst. Dit is komt in de fabriek uit Vrije. Zie, er zit nog eens 10 krallen hier zitten. Ja, ik heb hier toch een, dat zeg ik, zuffert. Kijk, daar heb je een. Oh ja. Kijk, en daar heb je die boekbandloeker. Die... Zie, dit stukje. Dat is dat wat hier dan opkomt. Zie je, en dit en de, dat is dan wat hier aan zit. Zie je dan al nog gelang dat je grotere boeken hebt, en natuurlijk ook grotere sluitings. 1585.
1500, 50, 60, 70, 80, 84, 70, 84. En die is toen gemaakt in Frankfurt, aan de Main. Mm-hmm. Frankfurt die had munnen. Ja, bijzonder als je zo'n boek helemaal compleet hebt. Hier is niet aan restaureerd, niks. En hier zit hout onder. Mm-hmm. En wat hierop zit, dat is zwingelier. Dus het klinkt heel gek, maar als ik aan zwingelier denk, dan denk ik vaak aan speksoaries. Maar dit is een heel puntgaaf boek. Het is, en die horloges die lopen nog op ketting. Ik weet niet of je dit ooit gezien hebt. Kijk, je hebt daar een cilinder zitten en daar kun je net aan de bovenkant de ketting kun je nog zien. Daar heb je een conische cilinder zitten. Mm-hmm. Zie, en dan wordt zo'n ding die wordt opgenomen dat die ketting hierop komt en dan moet die overlopen naar die cilindrische op. En mm-hmm. dat moet gebeuren, dan blijft de spanning die blijft gelijk. Anders dan zal hij eerst met een heel hard lopen en dan al langzamer. Oh, ja. En nou blijft het gelijk lopen. Daarvoor heb je nou dat onrust in de horloge zitten. En dat is helemaal van haar merk wat hierin zit. Zie je, dit is ook weer zo'n billenketting, maar die is een beetje minder groot. Ja. En dan de schier, die hij ook van zilver. En Disney moet je verder verkennen. Ja, ligt de boom op. Mm-hmm. En dit is een stuk van Klender uit de jaren 1300, de 14e eeuwse. Een fragment. Mm-hmm. Zie je, zo zit er een hele kappel van dat soort spul zit erin. Dit bent ook een hele mooie fragment. Vooral als je dissen hebt, die versiering die erop zit. Nee, voor de jaartelling zit hier denk ik niet bij, maar wel in de jaren 15, 16, 1700. Een beetje stof allemaal niet erbij doen, Henk, want... Hm. Instaan. Daar heb je instaan een aquarel van Willem Tholen. Nou, Willem Tholen. Als je dit eruit haalt en je zult hem willen verkopen, dan moet je wel rekenen dat dit een ding is wat sowieso een bedrag van 700-800 gulden brengt. Dit ding. Nou ja, en dat zult toen het vuur in. Nou, ik vind het zo jammer. En dit klopt ook allemaal, want er is iemand west die kende dit in Enkhuizen en hij zei: ja, dat is dat ik meer. Van tante Jeannette uit Enkhuizen. Daar ging je in zitten van Herman Ramer, ook voor Tineke Bosma. Er zit nog wat in Duits zit erin. Daar heen nog een van, die is, ja weet ik veel, ik kan het niet lezen, dat is Frans. Die is ook voor Tineke van Dolf van der Haar. En dat is van de schilderijententoonstelling. Hier hebben ze wat uitgescheurd, helaas. En dat was de Emmerkrant van 13 mei 1953. En die tentoonstelling die heb ik toen zien in de Lambertusschool. Collectie bibels van misschien een 120, 130 soorten bibels. En of je nou zegt van Arabisch, of dat je zegt van Chinees, of Zuid-Afrikaans, of Eskimo, of Noors, of Hongaars, of goed, nu maar op wat je hebt. Dus ik weet niet wat merk het is. Hier, je hebt dit erop met de naam. Fina. Die 29 al aan. Er zitten hele zeldzame kranten zitten erin. Nou, daar zit dit. Hoor. Een steek. En dat is de steek van Harm Smeegen. Die hij bij dat pak in de eerste camera net als hij officieel waren. Ja, de dingen zitten vaak in, ik weet niet. Zie, er zit een heel oud rinkje in. Dus een zilveren rinkje, die is een keer van... Saans zat er nog in de garis. En van die oude... Nou ja, deusjes van de juweliers. Kijk, er zit ook een golden brassie zitten nog in. En zo zit er van alles zitten. En is er allemaal vol? Nou nee, nog niet vol. Erwin, zover ben ik nog gelukkig niet. Want dit is namelijk een waar een
een Iemshuven op stiet, maar ook een schestie op zit. Zie, hier zit ook een schestie op. Oh ja. Dit is een hele mooie piep. Ik heb nog nooit zo'n gezien. Nou ja, goed, en de kleinere piepjes hij. En hier heen nog een. En daar heen allemaal asbakjes. Olden en neden. Daar zit nog een heel, zo'n rauw armband. Dit is een rauw armband, is merk van een staart van een olifant. Van dat haar. En die kun je ook nog groter en kleiner maken. Vroeger toen hadden de dames, die hadden die horloges in... Telefoon. In Neidenhuis. En die zei die is zijn pijl terug naar beneden op hem. Oh. En ik ben er met bij hem best. Ik zeg, ken je dat ding? Hij zei, ja, dat klopt, het is van mijn grootvader. Die heeft toen die horloges laten maken. Maar dat een naam van hun van zijn ereburgerschap van Koevoorn, dat hij ereburger was, ik denk dat hij een stuk of vier van u gegeven bent. Dit is de penning van de culturele prijs van Drenthe, ook van Prakke. Dat wordt overal de naam stiet op de zietkant stiet erop. En dit is die penning van de Universiteit uit Münster. Daar bent de negen van u gegeven. En daar had hij een van. Let erop. Ja. Maar dit is een reflex. Dus ik kan hier door zien de lens. Als ik kijk door de zoeken wat ik ook door de lens zie. Ja. Maar ik ben niet zo... Maar goed, daar zit ook van alles tussen en dan kan ik wel weer beginnen te vertellen over dit en dat, maar dat is de bedoeling niet, want nou ja, daar zit ook de hele rommel in. Zelfs dat kastje zit ook vol. Spiegelt het niet? Nou, het valt mee. En dan kun je daar een keer in kijken wat voor rommel daar is. Ja, goed, daar heb je ook weer hele leuke dingen. Nee, ik mag niet vertellen. Mag ik niet doen. Dan zie ik dat ding weer. Dat grafie en dat solpaddy is bij een nichtje van ons. Daar zit de hele nieuwe plek. Dus dat betekent niet helemaal. Beneden in het ene hout is net ook wat. Wat hierin zit. Meer gaan doen. Alles komt weer op. Is altijd zo. Zie er we meer van. Dat is allemaal poëzie. Genummerde exemplaren, geen genummerde exemplaren. Middeleeuwse potjes en pannetjes, bekertjes. Gewoon Noordische centurie, maar dat heb ik nog niet zien. Dan komt een andere kleur wel. Bijzondere boekjes staat een boom het raam op de plank. In verschillende bijzondere bandjes. En er ligt een verschillende boeken van Thomas of Kempis. Dit is een Romeinse. Ja, goed. Dan kun je wel zeggen van, ja goed, wat is dat voor rommel? Dit is een heel bijzonder ding. Want dit is namelijk voor water in te doen, voor een scheren. En als je het scheren hebt, dan leg je hier de kwast op en dan kan er niet wegrollen. Nou, TNT-busjes. Goed. Zoals deze. Kappen van planten die voer. Komt uit Zuid-Amerika. Heeft ze maar mijn zuster vroeger een keer met hem zelf verwerkt. Hier, zilver knotten is hij. Is gemaakt door een Friese zilversmid tussen 1808 en 1812. Schildpad. Holt. Je kunt niet bedenken wat. Daar zit van alles in. Ook, hè? Maar, lach je er, wat is gebeurd, hè? Ja? De bent wel in de west. Die hebben klappen gefotografeerd.